Eerste aanspanning komt binnen met wagennummer 184. Aangespannen GPD Melle. Zoon van Mathies werkt 04 met Augustinus Hoekstra. Rens GDV met wagennummer 307. Zoon van Auwert 514 van Gerben de Vriese. Gereden door Suzanne Wind. 94. Mart van den Oesterhoeve. Zoon van de Rommert 498. Pieter Okkema, eigenaar. Age Okkema, de rijder. Dan de 3 paarden die aan de leiding gaan met 19 punten. Onder nummer 10. Rijnse van de Polen. Vader Waander 512 van Merle Veurding. Gereden door Merle Veurding. 102. Minse van Lansdouwen. Vader Nade 492 van Gerbrich Elgersma. En Nico Canis met Nico Canis junior aan de leidsels. Ook die laatste die binnenkomt staan op 19 punten. Deden dus allemaal de eerste plaats in de competitie. Stal Okkema's O'Malley. Zoon van Marcus 491 van Stal Okkema in Britswert met Jelte Hoekstra. We zijn compleet. Ja, we kennen al 2 finalisten om het Stine de Hinder. Bij de jongewaarders is dat Ietse Hoekstra met GPD Aaron. En bij de merries Lopke van der Bijl met Henk Hammers. Wie gaan erbij komen vanuit deze groep? Hengsten Ruinen. Erik de Gooijen doet de inspectie. Jenny Veenstra, Thomas van der Weijden vormen de jury. Dit is dus echt razendspannend met 3 aanspanningen op gelijke hoogte. Nu zal het moeten gebeuren, zeg ik altijd maar. Daar gaan ze. Muziek van de Burma Koopmans en genieten van de Hengsten, de Ruinen, de toekomst, 4, 5 en 6 jaar. Ieder paard in zijn eigen houding. Ieder paard met zijn eigen specifieke beweging. Mooi begin. Aan de fans op de tribune. Wat mooi. Eerste indruk hebben we alweer. En met Suzanne gaan we richting de linkerhand. Ah, beste paarden. Spannende strijd. Mooi. En dan zijn we niks om. En moet het zo dadelijk weer gebeuren. Wat vindt u? Opstellen nummer 10. Opstellen 102. En binnenkomen 94. Dan opstellen 34. 307. 184. Ja.
Jury beslist, dames en heren, dat we 3 gaan overkampen. Gaat nu om de hoogste punten, waarbij nog 2 paarden aanwezig zijn die aan de leiding gingen met 19 punten. Gaat nu tussen de nummer 10 Rijtse van de Polen van Wander 5-1-2 met Merle Veurling. 102 Mitse van Landstouwen, Nane 4-9 tweede Wader met Nico Canis junior. En de nummer 94 Mart van de Doestoven van de Rommert 498 met Age Okkewa. Een feestje hier in Leeuwarden. Mooi. Gedragen door het publiek. Gedragen door het publiek. Oei, oei, oei. Kijk, ze gaan daar. Ah, dit is toch machtig mooi, mensen. 3 geweldige paarden. Stoer, uitstraling, ras en beweging. We gaan eens richting de jury. Dit wordt spannend. Dit wordt super spannend. Roffeltje erachter. Jury kijkt al een keer. En het wordt nummer 10. 102, 94. Dames en heren, ze was hier naartoe gekomen met 3 bussen fans. En die fans zitten daar. Die zitten daar boven op de tribune. In deze finale. Op kop geplaatst, nummer 10 Rijtse van de Polen van Wander 5-1-2 met Merle Veurling. Ja, Ranna die is alweer aan het rekenen en Jenny die gaat de toelichting verzorgen. Jenny, ga je gang. Ja, dames en heren, nu ziet u waarom wij deze sport zo geweldig vinden, hè? Nummer 10, vanaf de eerste stap dat hij de baan in kwam, kijkt hij allemaal naar jullie, showt hij zijn beweging. Hij heeft bijna geen misstap gedaan tot het allerlaatste eind. Maar echt een prachtige verrichting en echt een voorbeeld van hoe een jong tuigpaard hoort te gaan. Mooi in het front, mooi in het voorbeen, sterk in het achterbeen en super voorgesteld. Complimenten. Maar op een hele goede tweede plaats, want hij werd steeds beter gedurende de wedstrijd, nummer 102. Paard ging steeds sterker bewegen. In het begin werd hij nog iets lang, maar eigenlijk kwam hij gedurende de wedstrijd steeds meer op het achterbeen, wat we zelden zien. Maar ook een hele mooie verrichting, paard wat heel sterk gaat over de benen. En ook van harte gefeliciteerd met deze mooie verrichting. Dan op de derde plaats, nummer 94, ook een heel getalenteerd paard. Wij zien duidelijk dat dit een paard is voor de toekomst. Maar hij is vandaag iets zoekerig in het front. Wij willen graag een paard wat stabiel opwaarts loopt. En dat miste we vandaag even aan. Hij ging in het front iets op en neer en vond net de stabiliteit niet. En vandaar de derde plaats. Maar over de benen ook een heel erg goed paard. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. En dan de uitslag. We beginnen met de nummer 6. 16 punten op een 6e plaats. GPD Melle met Augustinus Hoekstra. Bestuursleden staan alweer paraat. Alex Stijboer en Dr. Britt daarbij aanwezig. 6e dus in de eindstand. GPD Melle. We gaan de 6e prijs uitreiken. Gaan we daarvoor halen de nummer 5 in het eindklassement. Wagen nummer 307 met 22 punten. Rense GDV van Auwert 514 met Suzanne Wind. Bravo. Op een 4e plaats met een eindstand van 23 punten. De wagen nummer 94, Mart van der Doestoven, zoon van Robert 498 met Age Okkewa. Jong Hengst, daar zijn we gisteren mee begonnen, dames en heren.
En werd doorverwezen naar de voorrijdagen. Eerder gereden door de vader van Agen, Pieter Okkema. Omdat hij in training was bij Agen, rijdt Agen weer in de finale. Was al een mooi succes voor Mart van den Oesterhoeve. Doorverwezen dus naar de voorrijdagen. In de eindstand een vierde en een derde plaats hier vandaag in de finale. Ja, en dan komen we bij de top met zo dicht bij elkaar. Op plaats nummer 3 met 26 punten. Aanspanning nummer 34 stal Okkema's O'Malley van Marcus 491 met Jelte Hoekstra. 26 punten. Oene Bosma, voorzitter, feliciteert hier weer als eerste. Dan hebben we nog 2 aanspanningen. Een puntje verschil, mensen. 28 punten voor op de tweede plaats eindigde Mensen van Lansdouwen, vader Nane 492. Applaus voor Nico Canis junior. Tweede plaats. Mooie strijd was het, mensen. Ik zei, het lag heel dicht bij elkaar. Maar op 3 kanshebbers voor de eindoverwinning moest vandaag echt gebeuren. Dat geeft aan dat er kwaliteit aanwezig was in deze rubriek Jonge Hengsten Ruinen. Met 29 punten. Gewonnen in Tolben, tweede in Sonnega. Winnaar in de finale is de aanspanning nummer 10. De kampioen Rijtse van de Polen van Wander 512 met Merle Veuring. Bravo! Prachtige reclame ook voor vader Wander 512 die we gisteren in het Hengstenbal hebben gezien. Hulde van de leden van bestuur, Helga Flapper, Oene Bosma. En namens Horses Verklaar, Alex Nijboer en dochter Brit in ons midden betrokken bij de huldiging. Wat een mooie zegentocht voor de winnares Merle Veuring met de Rijkse van de Polen van Wander 512. Bloemen, deken, sjerp, rood-wit-blauw. Het gouden opschrift. En zodanig een triomftocht voor de winnares Merle Veuring en Rijkse van de Polen. Nog even de plaatjes die er toe doen. En dan kunnen we, denk ik. Brit gaat mee. Haha, dit gaat mooi worden, denk ik. Want ik zei al, met ongeveer 3 bussen waren de fans hier naartoe gereisd. Kost een paar cent, maar daar heb je ook wat. De hele fanclub van Merle is er. Dus we gaan er nog even een triomftocht van maken met z'n allen hier in het mooie Leeuwarden. Voor Rijtse van de Polen met winnares Merle Veuring. Muziek! Fans, kijk eens hoe mooi. Kijk eens hoe deftig. Wat een front, wat een beweging, wat een paard. En dan komen ze allemaal. Mensen, ik denk dat we het applaus nog even moeten laten opdrinken voor de winnende aanspanning. Rijkse van de Polen, Merle Veuring. Super, wat een paard. Met een mooie tweede plaats, Mensen van Lansdouwen, Nico Canis junior. Gewonnen door stal Okkema's O'Malley met Jelte Hoekstra.
2 spannen kunnen zich gereed gaan houden. Ik hoop niet dat het te veel moet omgespannen worden. Melle, de hele baan is voor jou. Zullen we nog even meedoen? Kom op, muziek! Kijk naar dat voorbeeld. Kijk naar die stoere houding. Meegekregen van vader. Vader. 5, 1, 2. De kampioen. De kampioen. Rensen van de Polen.